Geen land heeft op alle WK's samen nu vaker gescoord dan Brazilië. Door de 2-0 zege op Mexico in de achtste finales van de wereldtitelstrijd in Rusland nam de meervoudig kampioen afstand van Duitsland. Brazilië staat nu op 228 treffers. Duitsland komt voorlopig niet verder dan 226. Duitsland, dat in de eerste ronde werd uitgeschakeld, had bij aanvang van het toernooi nog een voorsprong van 3 doelpunten. Na de groepsfase stonden de landen gelijk, 226-226.